Goeie en welkom bij de 22e aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Jack de Vries, politiek analist en oud-staatssecretaris. Jacob Gabe de Vries is bijna in Drachten. Hij maakte een carrière in het CDA, wie rietslid in Amsterdam en Leiderdorp. Maar hij kreeg een landelijke bekendheid als spindokter van Jan-Peter Balkenende. Eind 2000 was de Vries staatssecretaris van Defensie. Een hele letter moest erop stappen doordat kwam dat er een boetenechtelijke relatie met zijn adjudanten hier. Sint-Wurg zag hem vooral in de media als politiek commentator. En dat is ik in het geval. Welkom in het Politbureau, Jack de Vries. Mooi dat je hier binnen. We zitten midden in de campagne, nog 12 weken voor de verkiezingen. Laten we eens even hebben over de toon van het debat. Hoe vier dat eigenlijk? Nou, we hebben al een paar debatten gehoord bij Radio 1, we hebben het RTL-debat gehoord. En misschien ook wel omdat Wilders er net bij wie het best inhoudelijke debatten, rustige debatten. Dus de kiezer, als er naar Sjoen of luisteren het, die kan wel wat verschillen zijn op de verschillende onderwerpen. Dus ik vind de debatten, sommige mensen, het is meer wat te saai, maar dan denk ik, hoe saai, het moet net alleen een spektakel wezen. De meesten met de uitvinden kinderen, wat binnen verschillen bij zwaardig, bij de inkomenspolitiek. En dat zie je er echt wel in. Ja, toch is het jammer hè, dat Wilders er net bij is. Laten we daar toch eerlijk in wezen. Want die zwaardig het wel voor dat spektakel dat jou misschien net hebben willen. Nou, het is, te beginnen is het jammer voor hemzelf. Want hij mist een podium, hij mist een kans om de kiezers te overtuigen van stem op mij. En we zien dat ik al een beetje nog in de peilings, dat hij keert wel een beetje naar beneden. Komt het net terug, denk je, dat Wilders net mooi dat? Want bij Rutte zie je dat weer minder. Nou ja, er zijn denk ik twee dingen. Eén, hij doet net mij. En de meesten vinden dat denk ik toch wel een beetje lastig. Van, hij komt nergens, geen enkel debat. En nou, ik interviews net meer. Het wordt alweer wat te makkelijk. Aan de andere kant hebben we natuurlijk het feit, hij hier hemzelf erg associeert met Trump. En in het begin wie dat prima. Maar nou zo de meesten alweer wat er gebeurt in de Verenigde Staten, vinden dat alweer net zo leuk. En dus had ik denk ik het effect op de campagne van Wilders. Ja, als je toch Rutte hebt, dan kan je zeggen, hij doet net mooi onder die debatten, want hij kan een heel soort onval van waar hij uit de tijd dat hij natuurlijk in het kabinet zit en besluiten nam. Het zou ik wel eens goed van hem wijzen dat hij net mooi doet, want hij zag het net. Vind je ook dat ik? Ja, maar we zijn nog maar aan het begin van de harde campagne. En we zeggen, Asscher hier juist wel een kans in dat RTL-debat. En hij is ook de vertegenwoordiger van het kabinet om een aantal dingen goed uit te lezen en zijn eigen positie te bepalen. Rutte, hier trok het nadeel dat Sibrand Buma weer de eerste van de Jochse partijen in dat debat. En die hier dus een geweldige kans om en richting PVV-kiezers en richting VVD-kiezers zijn verhaal te vertellen. En dat zeggen ik al een beetje in de beoordeling van het debat. En ik nou een beetje al in de peilings. Ja, je bent natuurlijk CDA-man. Hoe vind je dat Buma het docht? Nou ja, hij heeft wel een uitdaging. Hè, want het is, alle aandacht is tot nota voor Rutte en Wilders. En hij het buitengewoon lastig om dan als CDA ik nog een plekje te krijgen in de media en in de aandacht van de kiezer. Dus dat is een lastige positie. Hij hier dus een geweldige kans met het RTL-debat. Dat het denk ik wel pakt. Maar we zijn nog maar aan het begin. En Azen hebben we toch een paar debatten. Daar zitten Wilders en zeker Rutte zit daar wel bij. Ja, en wat wordt dan het profiel van het CDA? Wat zou het wezen, Maarten, vind je ook? Nou, ik denk dat het profiel van het CDA moet fatsoenlijk rechts wezen. Sibrand heeft duidelijk een verhaal over waarden en normen. Nou, er is een onderzoek geweest en die het uitwezen van dat mensen in dit land vinden dat een heel belangrijk thema, waarden en normen. Dus dat is een kans voor het CDA. Maar dat betekent dat de toon van de campagne moet dan met datzelfde respect dat je voor de samenleving willen, moet je zelf in de campagne litten. Ja, en dat kun dus wel met een kwinkslag, zoals in dat filmpje nou. Wat we zeggen op dat stroom en die treien jonkjes, dat is de juiste toon. Maar de VVD achterhoor nog even in het RTL-debat. In de campagne zelf en in de debatten. Nou, zwaar je dan ik, dat is een alternatief wust. Net op de man te spelen, maar altijd op de inhoud. Maar toch, de VVD doet het eigenlijk ik, het doelpunt normaal. Dat appel om normen en waarden, daar ziet het CDA net meer alleen in. Nee, maar het is natuurlijk Wolsa. Wat voor taal gebruik je erbij? En er is een soort commentaar komen op pleur op of Germa Fut. Als je zegt van respect en waarden en normen is echt voor u belangrijk. En dat vind ik als premier belangrijk. Dan moet je er ook inhoud aan. En dat vind ik een beetje het lastige met de campagne van Rutte nou. Die wil een twastriet met Wilders. Nou, dat zou ik kennen als je zegt van nou, Wilders is de polarisatie, de verdeeldheid in uw samenleving. Dan ik als premier wil juist de verbinding doen. Ja, maar wat is het rare? Rutte probeert het op een aantal manieren eigenlijk PVV-kiezers weer om te krijgen. En trouw een beetje de taal te broeken die
Wilders gebruikt. Maar dat doet Buma dus nou ik, als je zegt naar het RTL-debat, ik had het hier door die vluchtelingen en zo. Stekken jou daar bijvoorbeeld ook nog zaken niet, want jou bent een man betoefd. Bij Balken en daar hebben we het jongen, het succesvol De weer. spindokter, hè? Nee, ik heb een soort dieren in CDA-campagnes in een soort jaren, maar nou net meer. Het is nou echt voor de nieuwe generatie en de nieuwe mensen die Buma nou helpen. En ik vind het ook belangrijk dat op het moment dat ik dit soort programma's doe, en ik doe er meer deze campagne, dat ik naar waar iets is ik ben net actief in de CDA-campagne. Dus ik vind het heel interessant, Ja. maar ik ga er net meer over. Hier jou in deze tijd wel fungeren kennen eigenlijk. Want in de tijd van Balkenende, Jim Bos toen, social media maar stelde nog niet voor. Hè? Nou is alles wat er daar doet, staat op Twitter, Facebook, etc. Het wordt een hele hoge campagne, hè? Het is een hele oude tijd. Moet je bedenken, 2006, de laatste campagne die ik voor Balkenende deed, waren we bezig met Hives. En wie had de meeste volgers op Hives? Nou, kom er nou nog maar eens om. Hives bestiert niet meer. Nee, het is inderdaad, maar die social media is dat volle belangrijker worden. En je zorgt dat ik bijvoorbeeld bij dat RTL-debat, dan is er een peiling van wie is de winnaar. En dan ben de stellings wilde ik voorlijn aan de mensen die aan het jam binnen. En ik zeg al, bij die ene vraag, wie 90% van de mensen wie voor dat voorstel van D66 van voltooid leven. 90%, dat is weer een hele hoge score. En dan denk ik, de D66-campagne is heel duidelijk bezig om een soort van de eigen achterban te motiveren. Jongens, wees actief. Ja. Door mee aan die peiling, dat Ja. het is goed voor de uitkomst. En ik op Twitter zie eerst een heel soort reacties de hele tijd. Pechtold hier iets zijn. Hier een opmerkingje in Buma van bij wie en jou in de achterkamertjes. En meteen weer het hashtag waar was Buma. Ja. Heel actief. Dus het is een extra laag in de campagne die erbij Wat komt. ik just is dat als gevolg van het gebruik van de social media de journalistiek oerslaan wordt. Dat is just in Amerika. Trump die communiceert eigenlijk alleen nog via de social media, via Twitter. Wilders doet dat nog volle meer. Is dat net een risico voor de democratie? Nee, ik vind het geen risico voor democratie. Het is een Want dan wil ik geen kritische vragen meer stellen, want dat ken ik meer. Nee, maar het is een mogelijkheid extra voor politici om rechtstreeks met de kiezer te communiceren. Maar net in debat, maar dan is wel een minachting van democratie, neem ik aan. Dat Ja, dat vind. zeker. En je moet wel met elkaar in debat gaan. En ik denk wel, in Nederland, ja, we hebben Twitter, we hebben Facebook en dat komt erbij. En dat jouwt een extra kans voor de politieke partijen. Maar de free publicity, zoals we dat nemen, de debatten, de interviews, ze willen er maar al te graag, althans de meesten, willen ze er zitten. Want dat heb je in Nederland wel nodig. Want in vergelijking met Amerika, heb je de politieke partijen net zo volle yield dat ze spotjes uitsturen kennen, dat ze advertenties plaatsen kennen. Dus je bent een soort afhankelijk nog van de kranten, van de tv, om toch de kiezer te bereiken. Ja. De laatste peilings van één vandaag ben uitkwam vanmiddag. Daarin staan PVV en VVD op 22 en partij nummer 1, de Partij van de Arbeid, op 12. Er zitten zo'n partijen binnen 10 zitten van elkaar. Wat Ja, denk je? en volgens mij is er nog 70% van de kiezers Zwevend. die net weet. Ja. idee hebben. Maar wat Wat denk stemmen je? ze? Wat is jouw verwachting? Hoe zal het komen? Nou ja, meestal hebben wij het eerste RTL-debat een gamechanger. Hè? Dat je komt er een nije op, dat wie in 2000 nou net, hè? hier opeens Wouter Bos, de nije. En in 2012 wie het Diederik Samson. En dat ging toen heel snel omheen. Nu wie eigenlijk een beetje de verwachting, hè, de nieuwe leider op links, hè, zal dat Jesse Klaver worden. Ja. En dus het weer zien kans om met Roemer en Asscher duidelijk die positie te pakken. Maar dat is net Bart. En we hebben dus nog net een gamechanger gewoon, maar dat RTL-debat. Dus het gaat nou nog wel om Rutte en Wilders. Maar mij de vraag, in hoeverre krijgen die nou effect dat ze net bij die debatten winnen, omdat toch een peer van die oren, zelfs Asscher, maar ik Buma en Pechtold, extra kansen krijgen om de kiezers te bereiken. Nog een kwarte vraag, kwart antwoord graag. Stel, het CDA komt in het kabinet. Ben je dan beschikbaar? Als minister, als staatssecretaris? Nou, ik hoop vooral dat CDA in het kabinet komt en dat er een goed kabinet komt. Ik heb altijd zijn, de politiek bloot voor mij fantastisch. Ja, maar dus- voor deze periode nog net. Nog net. Privé net te combineren. Nog net, dat komt misschien nog. Dit was even wat uw cartoonist Gerco van Beek van Dit Verhaal Maken Het. Magic Jack. Staat teken Gerco van Beek hier. Hartelijk dank Jack de Vries voor je komst naar het politbureau. In belang van het politbureau en van Friesland hopen we wel dat je voor u beschikbaar blijft de komende tijd. Dat dacht ik, hartstikke leuk. Hartelijk dank. Het politbureau is er na je week weer. Bedankt voor het zien en graag ontdaan.